Hallo allemaal, en vandaag is het met de combat video. En dit is de tweede. Lekker dag voor vandaag niet. Gisteren was het echt zo lekker weer. Wat is dat? Hij wordt vannacht gekilld. Kijk, okidootje. En dan gaan we lekker. Of niet. We pakken de vrije hekken. We pakken klein beetje en twaalf. Het lekker zoals het of niet? Oké, snel. We gaan proberen. Wat een hekje. Hey, run voor de zakgeld. Ik probeer mezelf. Let me down, boys. Ik ben net in de zelf gekomen. We gaan nog een keer. Als ik één van hen zie, wachten. En dan pak ik het ook. 25 diamanten. Gezegd lieve kip en abonneer abonneer. Er komen dus misschien veel meer video's als je abonneert. Misschien komen er ook voetbalfilms. Andere kip. Capturing Alpha! Wat de hek betekent dat?
Enemy taking Bravo! First blood! Keep it up! Alpha is ours! Capturing Bravo! Chan. Oké. Dit wordt mooi. Enemy taking Charlie! Hey. Charlie! Enemy taking Charlie! Enemy taking Charlie! Enemy taking C! Enemy taking C! Oh joh, stress je niet. Capturing point C! Bomber deployed. Hey. Enemy taking Bravo! We hebben het aangehouden en we gaan nu daar weer op. Enemy taking C! Capturing point C! Tuan. Wacht maar. Charlie is ours! Enemy taking B! We lost point B! Hey. Enemy taking C! Salsie. We lost point C! Oké, we gaan sniperen, jongens. En dit wordt een leuke. Lopen. Capturing point B! Capturing Bravo! Capturing Charlie! Stil, waarom zeg je elke keer Charlie? Enemy taking A! Capturing point B! Ik ben Enemy taking Alpha! Capturing Bravo! Recon activated. Enemy taking A! Point B is ours! We lost point A! We lost punt A. Capturing point C! Hij gaat aangehouden. Bomber op maat. Capturing Charlie! Ik weet niet wat er met jou en Charlie is. Maar dit eerst. Point C is ours! Turret set. Oh. Okay. Capturing Alpha! Recon activated. Ik heb hier de enigste ballen. Enemy taking Charlie! Point A is ours! Ik heb hier de enigste. We lost point C! Capturing point C! Enemy taking B! Enemy taking B! Hij gaat Capturing point klaar. C! Enemy taking B! Bla bla bla. Praat geen. Enemy taking B! Ja, dit gaat niet verder. We lost Bravo! That's how it's done. Ja, ik zit er nog in. Tuan. Ik ben. Feestje. Ik heb het gekregen. Ja. Dat moet daar geen. We weten sowieso waar we gaan, maar ik wil echt niet. Het wordt de laatste keer als ik ga hard killen. En dan ik ben Adnan Killer. Adnan Killer. Weet je wel. Mami. Eigenlijk zal ik de video voor nu afsluiten. Occupy those points! Alpha Maar het is doet voor ours! de kijkers. Oké. First blood! Capturing Alpha! Capturing point B! Capturing point A! I like what's happening here.
Dankjewel. Enemy taking A! Ben ik nou rauw? Keep it up! Enemy taking A! Bravo is ours! Oké, gangster. Enemy taking Bravo! Capturing point A! We lost Bravo! Enemy taking Charlie! Point A is ours! We lost Charlie! Beter. Kijk en als een baas. Capturing Charlie! Capturing point B! Capturing point C! Capturing point B! Enemy recon activated. Capturing point B! Capturing point B! They've got the upper hand. Enemy taking Alpha! Got it together! Capturing point B! Enemy taking Alpha! Dat noem je enemy stoppen en headshot maken. Do not let them win! Point B is ours! Stay on top of them! They've got the upper hand! Enemy turret activated. Got it together! Enemy taking Alpha! Do not let them win! Enemy taking Bravo! EMP strike underway. We lost Bravo! Enemy taking A! We lost Alpha! Enemy taking Alpha! Enemy turret online. Liedjes worden. Capturing point B! Capturing point B! Ja, middag voor mijn Capturing point huis. A! Ik heb geen... Goed. Don't let me down, boys. Lekker. Of niet? Ja. Doei kijkers van mijn kanaal. Dit video afsluiten voor hem. En een goede middag vast.